Het filmhoekje voor de chats vragen. Het foto- en meet-and-greet hoekje. Stuurt de taxichauffeur zagen. Nou, jammer dat er geen toeter op zit. Hè? Nou, daar ben de eerste. We gingen los. Wauw. Hallo. Maar je kan eens met jou op een foto. Nee, dat doen we niet, ja? Alleen nog leuke mensen. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Joet, de 400ste vlog, jongens. Hoe is het mogelijk? 400! En voor deze gelegenheid hebben we een meet-and-greet hier in de theatertuin. Hartstikke leuk. Zaken is naar voetbal in Jelkes bij mij. En ik zal even het spul zetten in de theatertuin. We hebben het spul van kantoor halen bij de omroep. Het zitje bordel zetten. Een tafel met wat koffie en thee, zo wat. Dus dat is een beetje wat Joet gebeuren gaat. En ja, op naar de volgende 400 successen. Via net te abonneren en te liken. En ik neem je Joet bij mij. Ja jongens, en de hele auto is weer volladen met van alles en nog wat. We gaan dit bij de omroep bijhalen. Check. Dus ik ga nog in poetsen. Nou, is toch even schön. De tubes en de trackerbaan. Mijn chitslaglogo wat goed is. Ja, dus even uitladen en een mooie decorkaartje van vanmiddag. Nou, ik ga hier een hoekje maken. Hij is nog even zin om hier nog iets in te vinden, want ja, dat waait je boeten natuurlijk om. Dus ik zal zien dat het nog even verstevigen wordt in het systeem blijven. En anders wordt een paar pilaartjes minder. We hebben hier nog een hoekje. Hier komt een bank bij te staan. En dan kan mensen, als ze het leuk vinden, kunnen ze daar op die bank zitten gaan. En dan komt direct nog een vlogkamer dat zit staan hierop. En dan hast je 3 vragen die is beantwoord je kist. Dus dat kan dan echt vlogd worden, zeg maar. Dus hier komt een bank. En hier hebben we een hoekje met fruit vanzelf. Fruit, die had een beetje budget natuurlijk. En hier komt koffie en thee en rijen voor de band. En dan kun je dus hier koffie halen, eventueel op het bankje nog de chat vragen beantwoorden. En dan kun je via het paardje daar of via het paardje hier nog even bij de guiden zien. En nog even een blokje door de theatertuin en dat is het. En we spelen hier vanzelf de chitslagfestjes al over de boksen hier boppen. Dus daar hebben we de muziek er ook bij. Nou, zag je het wat in de hollen. Dus ik zal eerst de guide nou niet, want die jammer die nogal, die hebben hier wel ompraten en wanneer denken we bloot ze nou. Dus ik zal eerst de beste even doen en dan zit ik via die tafel kleermaatje. A few moments later. Lekker, lekker. Nou jongens, ik leeuw op het meeste kleren. Het filmhoekje voor de chats vragen. Het foto- en meet-and-greet hoekje. Het watershoekje voor Ildau. Hast een mooi groentewinkeltje. Ja. Cool. Die moet van een beetje het zwemvestje maar even aan, dacht ik. En dan hier kiezen fruit en stickers, tattoos, kaartjes, rijen, koffie, thee. Oh, lekker, lekker. Echt fruit. Oh, zo heerlijk. Hakken. Oh ja. Heerlijk. Nou, zo wat. Dus wat geven we het. Nou, even thuis. We zullen even wat eten. Biscuitjes en knakworstjes mee. Nou, net biscuit met knakworst, maar biscuitjes en knakworst. En hoe ga je hem voetballen? Over. 12. Dus alle goals voor hem. Ja. Gaat goed? Ja, dat mag dan haast wel. Leuke wedstrijd? Ja. Mooi. Wanneer Ivan, die ging altijd alleen. Oh. Die had 8 goals gemaakt. Ja, die had 8 goals. Die haast wel in het veld kennen. Ah, dat net. Maar daar hebben we de verdediging werkt net gewoon goed. Wel een leuke wedstrijd hoor dus. Ja. Mooi zijn. Vanmiddag komt Rolf Jan hier en Jara en Teetske. Ja. En dan hebben we de meet and greet. Zin in? Ja. Maar met alles klaar. Dus klaar is warm hoor. Maar het is dat me van de morgen tafel. Ik ga heel wat in de trui moeten wezen. Dus ze wel slachttafel. Ik haal wat warme kleren mee om. En zwemvestje voor Ildau. Want ja, die kan ik net heel in de smiezen houden. En dan kun je daar mooi omstruinen. Ja, wij zullen even wat eten. En dan nog even het hier en speel we alles even in de kleren. En dan gaan we aan naar de meet and greet. Ik ben heel benieuwd. Het is best wel een beetje gek. En een beetje spannend. Want ja, ik ben gewoon van mezelf gewoon shit. Maar zo'n meet and greet is natuurlijk wel een beetje een apart idee. Maar we zullen wel zien wat erop... Ben je aan het praten, man? Kun je hier praten, man? Zo, joh. Ik ben er wel wat zo. Nou, wie is maar dan? Welke was het? Kun je er hier praten? Nee, nou, ik ben heel benieuwd wat erop aankomt. We zullen het wel zien. Wij maken er in ieder geval een leuke middag van. En we beleven het wel. Ik neem je van de middag mee naar de meet and greet in de theatertuin. 400ste vlog.
Ja, we gaan achter, hè, de bepper. Kijk, een mooi bordje. Fiets mee, gitaar mee. Jackie. Tja, breng de fiets maar naar de golfkar. Kunnen we wel achterop. Stuur de taxichauffeur zaken. Nou, jammer dat er geen toeter op zit, hè? Maar dit is wel een toetje. Dit jest op zich echt wel. Ja, maar dat is een keer toeter komen. Dit jest echt wel. Ja, die is het wel. Ja, die golfkar die jest zeker heel goed. Ja. Maar zo is heel mooi wat maken, hè, jongen? Oh, een fietsje is hier. Ja. Had men die. Ga ik deel zetten, ja. Dat is een kind, hè? Ja, hoor. Oeh, lekker, lekker. Ja, Roelof Jan er. Die is een mooi zakenbordje. En Teets kan jaren zoen. Je wat bij staan en je wat bij. Dit zit al je kleer. En nog chitsvlag vragen. Waar is die favo chitsvlagpersoon en waarom? Hokker Veske van Chits Visto het mooiste. En nog hier toch? Maar die net in de veer waaien. Hokkervlag vond het leukste en waarom? Nou, zag ze wat. 3 vraagjes. En dat mensen dat wel leuk vinden, dan mag ze hier zitten, die camera aan. En dan komen ze misschien ook in de vlag. Dat is wel heel leuk wezen. Mooi theatertuin op achtergrond. De beestjes hakken al je mooi die in, dus die kunnen ze zien. Nou, maar goed, kom aan. Hoe vies doe het? Die hebben we wel lekker inpakt. Hier is een zwemvest, jongen. Lekker warm, hè? Hi, schat. Mooie muziek. Waar zingt dit? Mam. Ja! Mijn boek op tafel, net normaal. Je hebt hier maar goed ballen van de morgen, Rolf Jan. Beste wedstrijd. En nou weer rondballen, hè? Ik ben dat wil ik wel weiter denken, de bal en Rolf Jan en zaken. Nou, laten we even zien. Hoppa! Oei! Halen! Balen! Oei! Oei! Hoppa! Yeah! Daar ben. Is dat doosje heel nou? Ben ik vogelvrij? Ik spring, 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 sta van een kant. Het zwembad werd erin. Woehoe! Klasse, man! Of die ik nooit ons dien. Nou, en daar ben de eerste. We gaan los. Ik zet je meer mooi down. Hoe je het heel beter gewoon. Ja, nou, dan hebben we hier een mooie trekker. Dat is chip chips voor hoor. Dit is mooi zaken. Nou. Dit is mooi. Nee, ze zien je lekker op foto. Ja, we hadden dat die dokter, hè? Nou, je vindt het wel. Dat is Ilda. Die kent je natuurlijk wel. Ja. Ja. De zaak ligt in het voetballen. Heb je er al een handtekening? Oh, shit. Nou, hoi, hoe vind je die? Je stuur je recht. Ja. Wat mooi. Nou, maar voor een zin het door. Dat is wel van, hè? Dat moet op wel. Ja. Nou, je moet op, hè? Hartstikke leuk, jongens. Gezellig. Jij kan het oranje. Oh, Maar die wil oranje terug. ja. Nou, sjug ik het echt wel. Ja. En als je het leuk vindt, hé, ik ga echt naar de vlagkamer daar en dan ben ik 2 chips vragen. Oh, Ildo had ik al klanten, sjug wel. Ja, Bist du koffie aan het delen? Best genau, krijg wat. Oh. Was er die speciaal voor mij maken? Wil je maar ook bij? Of, Ik het net. Wie liet het mooi staan? En jij een bandje? Wat ik krijg, jongens. Wat leer, dankjewel. Hoi, waar bist du? Annette en... Oh! Oh jongens, ik ken helemaal in de pronk aan. Nog hier. Nou, ja oké, ik ga daar een tekening voor zaken. De zaken moet even komen. zaken! Nou, dan roepen we zaken. Wil je een keer een foto? Zullen we dat doen? Nou, dankjewel jongens. Zo lief. Zaken, je had nog iets vrienden bij? die heb ik. Van Facebook ging die wel, hé. Is die broer ik mij? Nee, die broer wel even? We moeten snel even komen. Oh, echt? Dat zijn mijn sperrenzaken. Die wil even. Zaken, ga er wat voor doen. Maar dat kon niet van mijn zaken bijvoorbeeld. Dat is een shit. Je kanaal met mijn zaak. Zaak komt aan hier, mis hier. Tom, kom heen. Ze komen net voor chits, maar ze komen al hier voor zaken. Dat is echt wel wat. Nou, wat mooi, hè? Wil je hem de vragen jaren? Vreet je maar wat
wat meisjes niet de vraagjes wat we aan willen leren. Ja? Je moet nog een handtekening? Ja. Nou, doen we even. Doen we. En ondertussen is zaken natuurlijk om het voetballen. Hij had er al eerst voetballers bij gekregen. Hij had de jas al weer uitzoeken. Lukt het, jongens? Je team met steeds groter zaken. Oeh. Oh, hoppatee, hoppa. Kom maar. Oh. Oh, wat komt hier aan? Wat komt hier voor moois aan? Wauw. Hallo. Oh. Ik ga dit van Jet haken. Weet je, nee, Let hem eens deze jet haak nou weer. Die haak Shit, Jelke, zaak, toons, Die Ilde. haak ik al moet maken. Oh, en wat hebben we hier al hier? Kaartje, chitsvlag, Ilde Mare. En hier de chits en Jelke. En naar je vlag. En zaak, toons, Broekster Boys. Zullen we die even binnen lezen? Want anders waait het misschien vat, hè? Dankjewel, super. Hier maar hinnen. Beetje spannend, hè? Dus je ziet die oors op de televisie, hè? Ja, dat is ons, hè? Oh, wat hebben we hier voor leuk. Maar we zijn shit, jongens. Hij is heel zelf maken. Van Femke. Hartstikke leuk. Hey, en een shit. Zijn we die tafel dan? Wat lijkt Ja, dat was ik ook opgepakt. Nou, hoi, hoi. Ik denk, nou komt het bij u. Wij komen op partij. Dat meisje. Ja. Hoi. Nou, en ik heb voor die jermbandjes leuk om. Die mooie jermbandjes. En nog hier. Jongens, alle jermbandjes, jongens. Ja. Leuk, hè? Hoi Lois, bist u de kassajuffrouw? Hartstikke een bakje koffie van tante. Oh, een taartje? Een banaantje? Ja, maak een banaantje kipje. Wordt die wel graag. Maar die wel in de cute. Tuut, tuut, tuut. Pliep. Dankjewel. Ja. Een stukje vaker. Oh ja, dat ken ik ja. Oeh, dan ben Tom kom heen. Wat doen we? Tom kom heen. Ik kan deze kant niet zien. Hallo. Hey, en dan ga ik van je derde nog tattoos. Ja. En kaartjes en stickers en lekkere snoepies. Maar eens zien. Voor mij. Wat leuk dat je hem hier binnen hebt. Dat vind ik wel heel gezellig. Want ik vond het echt wel een beetje spannend. Ik denk, komt er wel in of net? En waar? Die vond ik een beetje verrassing. Ja. Ik ga je tussen in Legoland. Ja. Ja. Dat klopt, hè? gaan wij er even bij die zien, hè? Maar we geen foto maken. Hallo, mag je weer een handtekening? Als je glas was, zou ze dat weglaten. Van Hilda. Hilda kent het net zo goed. Maar mijn vriend. Je kent het weer. Ja, je. Ik ben een krasje. Ik denk dat dat een krasje werd. Eten? Ja. Ja. Yes. Hoe is het met hem? Ja? Wat ben je wel druk? Ja. Je bent druk in school. Ja. Oh. Hoi Janko, hoe is het met die? Ja, wat leuk dat je er bent. Ja. Het is de tijd waar de vlag shit sterkt en verlag. Vol je min waar ik dacht, het giet betiden man. De familie van bij mij, mijn man en niet waar ben. Ieders hoed al op een paard, en in mij is mij. Maar zal je weer naar je vrienden, Hildo? Sietske zeggen. Ja. Lees op kaartjes en tattoos. Ik zal eens even zien hoe het hier gaat. Ik ben alweer bij voetballers. Hoe gaat het hier? Ja? Zaken wel goed warrig, meidjes. Dan kan de jong mooi betierd op bed. Oh, maar shit, wat maakt ze? Oei. Hup. Oh, goal! Goal! Telt, maat? Nou, kijk wel wat. Hast u een lekker banaantje? Lekker. Heel lekker op foto? Toen kom heen. Goed zo. En dan even zien hoe het mij de chats vragen gaat. Dit gaat wel goed. Ja, dat redt er mij een tijd.
Super jongens. Echte handtekening. Alsjeblieft. Wat hast u een mooie jas aan? Oh, en nog een. Beide van die kroepjassen. Wat gezellig. Zet even een foto eraan. Zullen we toen komen heen? Maar je kan als met jou op een foto. Nee, dat doen we niet, ja? Alleen nog de leuke meesten. Alleen het leuke mee. Waar is het hele logo naar maken? Het hele logo en foto en toeken. Als we dit helemaal zelf tekenen. Hartjes. Vollies. Kom, doe jij eens even. Want ik ja, dat komt net van mij, maar voor? Nee, voor chits en zaken. Oh, toch wel een beetje van mij. Dat was nog net door zijn, hè? Is alleen maar zaken voetballen. Ja. Ja? Ik Zaken weer heel blij dat je toen kwam, dus. Dus ik een mooi voetbal, ja. Ja, Ja. ik zeg chits op TikTok. Toen dacht ik van die keer gewoon nog een heite mee. Vet goed idee, hoor. Ja. Leuk. En wat weer de playback show mooi, hè? Ja. Oh, wat is toch goed in bed, jongen. Super. Echt heel leuk. Prachtig. Nou, je hebt je een mooi sturen. Oh, wat leuk. Ik zie heel je land niet die doe en toch een nij. In het zwembad ben ik voetbalvrouw. In het zwembad water. Ha! En mem hoeft net meer mij. Alsjeblieft. Ik heb zwemdiploma A. Hast u die zwemdiploma A? Ik Gefeliciteerd. Echt hier? Super. Ik ga A en B. A en B. Ik moet voor B. Ik word ook nog voor B. Jongen, jongen. Goed bezig, jongens. Was dat een box? Nee, weet niet. Nou, maar Jim zei Sjen, Ildo hing het je wat. Wat bist u hier lekker aan het chillen, hé? Sinds dat Steve in het zwemvest had ik het idee, ze hing het er. Ja. Wat gezellig, jongens. Tja, Ildo zet ook een handtekening, was het Sjen, jong. Hier aan is nog even mooi op. Mooi. Mooier, Ildo. Nou, die nog. Ja, goed zo. Nou, Ildo, wat wil je naar je kameraden maken, joh? Al je vrienden. Ja? Ja? Nou, hartstikke leuk, jongens. Leuk om te zien tot de volgende keer. Ja? Hey, doei, hè? Oh, shit. Doei, doei. Tot de volgende keer. Doei, hè? En als ik je een weddenschap schrijf, dan zeg je wel hoi. Want dan weet ik waar je bent, nou een beetje, hè? Ja. Dan weet ik waar het naar mijn sugar. Tot de volgende keer. Nou, jongens, en de les binnen huis. Wat een meisje. Dit had ik even net verwacht. Superleuk. Ik had de legger wel een beetje uit. Ik plof even snel. Nou jongens, ik ben heel benieuwd naar de vragen. Want ik ga aan de net jet. Jaren had je mooi de vragen in. Nou ja, ik zal het wel zien in de vlog. Ik ben heel tevreden met deze dag. En ik vond het superleuk voor iedereen die je doet weer. Hartstikke bedankt dat je hem kwam binnen. Kan ik je eens even een keer zien. En ja, ik hoop dat je alle nieuwe vlogs ook weer zien. En we gaan op naar de 1000 vlog, jongens. 400 hebben. We gaan gewoon terug. Hartstikke leuk. Hey, ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw tonk omheen. En via het net de chill te downloaden van die tablet als telefoon. Hey, on naar je vlog. Hey hoi! Oh, gekke Ildo. Welke vlog vies toe het leukste? Welke vlog vies toe het leukste? En waarom? Wie het leukste? Van mij. Welke wie het leukste? Ja, welke? Ildo. Die van mij. Ildo. De vlog van de Rijnbal. Die houtkachel niet wel. Ik denk niet, maar die Zwarte Pieten is. Ja? Ik vind het reden. Oh ja. Ik weet niet welke het is. Nee. Wie dat dit hier? Nee, ik doe voor het hier. Toen mij Nienke, toen meer. Of wie, ik weet het niet precies meer, want die was een Elfsteed. De barreldag van Bak van Oude Ouders hoor. De camping. De camping? Ja, maar dat camping. Maar je wou Vaak een zaakje jitje vieren. Plopsaland, hè? Oh, Plopsaland. Dat is leuk. Welke vlog was het leukste en waarom? Maar het reden. Heel jarig. Dat is weer de leukste.
vind de playback show vlog het leukste omdat ik daar zelf ook op zit. Welke versje van Chits vies jou het mooiste? Over het zwembad. En die van de kerst. Ja, maar dan. Welke versje van Chits vies jou het mooiste? Christiet is. Ja, ik heb het hier. Kijk. Ik heb geen flauw idee. Fruit. Fruit? Ja. Je merkt het niet. Ja, fruit. En rapen. Ja, Sam diploma A. Sam. Boeken. Ik heb ook stukjes jongen van boeken. Midden van het. Ja, je mag altijd weten. Welk versje van Chits vies het mooiste? Het Christfest. Ja, doe je. Diploma A. Die heb ik wel. Good fight. Ja? Nou. Ja, maar de fruit. Ja? Ja, maar... En citroen. Ik ben een vluchtepie. Bij. Die? Zo deze bedoelt. Ik ken dat voor de flesjes. Fruit. Sam diploma A. Deze. Ik zeg ik nog op Chits account TikTok. Zeg ik nog een versje, dat is wel een mooi versje. Ik heb ook nog Jullie dat kapen druk. ik weet niet hoe die heet is. Oké, we gaan even. Wat is je favoriete Chits-vlogpersoon en waarom? Doe. Wie is het leukst? Chits. Welke? Nee. Jara. Nee, zaken. Ik denk Ildau. Ildau. Oh ja, Ildau. Ik denk zaken, omdat het grappig is in de vlog. Maar nog steeds zaken, want ik niet goed. Nee, doe. Steeds maar. Wat vind je het leukste? Van de hele familie of Ja, van de hele familie. iedereen? Ja, iedereen wel. Ja? Oké. Ildau. Oh, wat leer. Ja. Chits. Chits, nou. Chitske, toch? Wat waarom? Ik je denk Chitske, hè? Ja. Zeg het allemaal. Ja. Wat vind je het leukste? Zaken, mem. Zaken, vind je het leukste? Ja? Nou, dat vind je het zo.